ben als 14-jarige jongen in Boetenpost bij Wiersma begonnen als leerling fietsenmaker. Nou, toen is eigenlijk het hart voor de brommers, nou, toen in de tijd oude brommetjes crossen en dat soort dingen. Daar is het eigenlijk mee begonnen. Nou, en zo is dat, ik ben dus nu inmiddels 64 en ik had eigenlijk nooit uit de brommers wei geweest. Ik ben gewoon heel precies. Ik heb wel oorziekje om schroefjes, zeg maar, wat erbij zit. Ik probeer ze zo authentiek mogelijk te maken. Soms lukt dat net altijd. Dan wiekt een kleur, soms een licht beetje oud. Maar ja, kleur, dat mag je dan voor lief nemen. Maar door vis bij mij geen 12 verschillende schroefjes in handvaten en dat soort dingen. Geen 12 verschillende neppeltjes. En als je dan zo'n grote passie had, Ja. dan heb je dus ook je eigen museum. Ja, ik ben eigen museum. Ja, gelukkig al. Hey, zoals ik zei, het begint voorheen in een winkel staan. En dat werkt leuk. Want nou, hier stuurt zo'n meer kijkers. Want dan komen dus nog wel eens mensen in de winkel. Oh, hij de brommers niet meer? Dan zeg ik, jawel, die gaan nog een apart plekje. Hey, en zo. Want ja, toch in een winkel, zeg maar, konden ze er toch net oud blijven. En daar had ik wat een hekel aan. Ik ga nooit naar een beurs. Want elke keer zit er al die onderklauwen. En nou, vind ik schande. Ried je er wel eens op? Nee. Ik conserveer ze helemaal. Ik ben wel lid van de brommerclub hier in Kalm. Maar ik rijd nooit, want daar heb ik geen tijd voor. Want ja, we hadden gewoon druk met de zaak, altijd. Echt druk met de zaak. De fietsen is om den broden. Dus dat staat ook echt op nummer 1. Dat staat echt op nummer 1. Maar zoals, we hebben mensen ook wel 4 woorden, hebben we alles er terug. Nou, dan slaan we hier nog een uur om. Nou, dan meet ik wat skin, of ik sliep je wat, ik spuit je wat. En zo. Maar de fietsen, dat is de hoofdzaak. Want daar moeten wij uit besteden. Dat is gewoon zo. Maar dit is jouw passie? Dit is mijn passie, absoluut. Dit is mijn passie. En vooral zo'n mooi oud spul. Ja, en om het dan weer zo authentiek mogelijk te maken. Alles weer herbroeken, zeg maar. Ja, dat vind ik mooi. Ik ga nog 42 kleren. Nou, ik ga nog les naar even zoeken. Er staat nog een 36 die ik nog maar. Dus ik moet nog wel even tijd hebben. Hoi! Jongen, dat was het wel met deze kjeld. Ja, hij heeft alleen proberen naar hier. Wat kiest je vangen, Tinks? Ja, snoep. Dan krijg je er niet verspillen. Oh, vertel. Ja, je krijgt zit in de auto, want het wat koud boeten. En je biedt. En dan jouw waait toen gewoon niet weer aan. Oh, dan heeft de hengel je gewoon lezen en dus zit hij in de auto. Ja, en dan dobbel je wonder die. Ja, maar hij krijgt daar hebben we wel niet van. Dat viel erop. Hey, we zijn verheerpaard en we zijn eigenlijk wel benieuwd wat mensen van het hier verwacht zien. Heeft je wat moois in het petto in 2016? Ik hoop dat ik het examen haal. Ik zit nog in het examen hier. Waarvan? Van TL, VMBO weer dat eigenlijk. 4e klas ik nog. En wie zit er in de auto? Nou, dat is mijn paak. Ja, het koud. Je visk je altijd maar in twaan? Ja, vaak wel. Goeiedag. Goedendag. Hey, maar de paken is er op paard. Ja. Een visje. Zo ik ben gepensioneerd en dan hebben we hier zo'n aard. Toen ben we al begonnen. Ik ken het nog beter als mij. Oh ja? Ja. Nou ja, ik doe mij aan het Nederlands kampioenschappen. En Fries kampioenschappen. Dus dat, en dan ben ik dit type met 12e van 48. Maar het Nederlands kampioenschap. Dus dit was aardig. Is dit dat voor 2016 ik weer op programma? Ja, maar zit lukt het wel wetten. Ik ben nog net plaats, maar via het Fries kampioenschap kan ik me wel weer plaatsen. Het
2016 ik nou het mooiste voor jou in petto? Zo net weten. Nee. Mijn vrouw is leuk na. Dus ik... Wat is dit? Wat is? Je vrouw is het nooit? Ja, 24 jaar getrouwd. Toen hult het op. Nou, maar je komt alle weekend tien zien. Nou, dat vind ik wel onopelijk. Hé? Ik heb een ruzie met je. Ik heb beter als eten hier. Nee, hij er nou verdomme. Oh nee. Dus 2016 werd beter dan 2015? Nee. Wakker gelegen.